Ik vind dat Oeganda positieve aandacht verdient, zeker voor het project waar ik mee bezig ben. Wij steunen een project in Oeganda, in Jinja, waar grootouders zorgen voor kleinkinderen. En hun eigen kinderen zijn overleden aan AIDS. En ik heb grenzeloze bewondering voor deze grootouders. En als je dus kijkt dat grootouders in Nederland het relatief makkelijk hebben. Ik heb zelf 7 kleinkinderen en ik pas op. En ik heb er plezier van. Het belangrijkste is dat wij het aan de mensen willen vertellen van grootouders hier, grootouders daar. Dus we willen niet de zieligheid. En wat dan ontzettend leuk is, in dat project doen de grootouders zelf aan inkomensverbetering. Dus zij maken zelf bijvoorbeeld kettingen en die gaan we hier verkopen. Maar het ondersteunt ons gesprek. En als je dan in Oeganda ziet dat daar, ja, bad luck, dat je dus dan kleinkinderen krijgt en je eigen kinderen overlijden, vind ik het dan dat Oeganda zeker met dit soort fantastische projecten aandacht en ondersteuning verdient. Wij proberen de grootouders direct te steunen met een huis. Dus 1 huis kost €3000. En grootouders doen zelf ook wat om dat huis te krijgen. Hè? Dus zij moeten bijvoorbeeld de kinderen goed verzorgen. Ze moeten de werkmensen zelf eten geven. En de kleinkinderen worden daarbij gesteund, omdat als kinderen een goed huis hebben, groeien ze gezond op, hebben ze een fijne plek om te wonen en zo steun je de kinderen. Ik ben van Grannies to Grannies. Dat is een project dat valt onder World Granny. Het is een goedgekeurd project, zal ik maar zeggen. En ze kunnen dus ons steunen door een donatie op gironummer 54 23 89 2 ten name van World Granny onder vermelding Huizenproject Oeganda. U kunt ons helpen door ons te vragen of wij een presentatie willen geven waarbij we de spullen verkopen. Dat Oeganda zeker met dit soort fantastische projecten aandacht en ondersteuning verdient.